Opvallende affiches langs de weg. Toerisme Limburg pakt uit met een nieuwe campagne. Echte Limburgers gaan op vakantie in Limburg. Jaarlijks komen er meer dan 1 miljoen toeristen naar Limburg om meerdaags te verblijven. Uit cijfers blijkt dat 56% Belgen zijn, 28% Nederlanders, maar slechts 3,8% zijn Limburgers. En daar willen we eigenlijk voor zorgen dat ook zij hun streek beter leren kennen. Here comes the sun, little darling. Here comes the sun, I say. En dat is nu net wat de provincie met de nieuwe campagne wil bereiken. Men gaat dat ons ook zien in de geschreven pers. Op 22 mei komen er postkaarten in elke editie van het Belang van Limburg die mensen kunnen gaan versturen om andere mensen uit te nodigen. Maar ik zou iedereen willen uitnodigen om naar de site te gaan van toerismelimburg.be, waar je ook aan een actie kunt deelnemen, waar je prijzen kunt winnen. Kortom, op verschillende manieren gaan mensen erop gewezen worden dat vakantie doorbrengen in de eigen provincie wel heel leuk is. Die vakantie kan je doorbrengen op mooie logeeradressen, trendy hotels, smaakvolle B&B's en hippe vakantieparken. Maar Limburg heeft heel veel troeven. Als we dan op vakantie gaan en die troeven samen ontdekken, dan hebben we ook natuurlijk een duurzame vakantie. Goed ook voor het milieu. Als we hier nu vandaag staan, dit noemen wij goddelijk. Dit zitten we de Doorkijkkerk in Borgloon, zeg maar mijn eigen streek van Haspengouw. Maar ik was vorige week ook nog in de Sahara in Lommel of in Kempen en Maasland, waar je de prachtige stilsloepen hebt, waar je kunt genieten van de rust aan het water. We hebben zoveel te zien in Limburg, ook topattracties. Als we die dan met elkaar verbinden en versterken, dan gaan de mensen ook op vakantie gaan, ook Limburgers in onze eigen streek. En dan kunnen we die 3,8% binnen de 5 jaar verdubbelen.